Felle brand in vrachtwagen met chemicaliën. Het is dinsdag 18 februari. Dit is Zeeland Nu. Politie vermoedt dat het om een drugslab gaat. Gemeenten willen gebruik inperken. En donderdag debat in Tweede Kamer. Goedenavond. Net over de grens bij Westdorpen heeft afgelopen nacht een zeer felle uitslaande brand gewoed in een vrachtwagen. De lading bestond voornamelijk uit gasflessen en chemicaliën. En de Belgische politie vermoedt dan ook dat het gaat om een rijdend drugslab. Van de vrachtwagen is weinig meer over. De lading bestond uit chemicaliën waarmee drugs kunnen worden gemaakt. En die is ook in vlammen opgegaan. Vannacht filmde de conciërge van het naastgelegen bedrijf de brand. Vanaf de andere kant van de straat zag het er zo uit. De brandweer werd vannacht verwittigd, kreeg het vuur uit en is sindsdien bezig met het opruimen van de chemische troep. Een speciaal team is daar nu mee aan de slag. De chemische lucht die hangt laat te raden wat voor materiaal er in die vrachtwagen heeft gezeten. Volgens getuigen waren vannacht ook enkele ontploffingen te horen en was een sterk chemische, anijsachtige lucht te ruiken. Het Belgisch parket vermoedt brandstichting en onderzoekt de zaak. Zeeuwse gemeenten komen in actie tegen verkoop en gebruik van lachgas. Hoewel er weinig overlast is, kiezen gemeenten toch voor een verbod vanwege de gezondheidsrisico's. Wie een teug neemt uit een lachgasballon ervaart een kortstondige roes. Vooral onder jongeren is het populair. Heb je wel eens een ballonnetje geprobeerd? Ja, zeker. Dat heb ik zeker wel eens geprobeerd. Nee. Ik heb wel vrienden die het wel eens hebben gebruikt na een feestje of op een feestje, maar zelf nooit gebruikt. Ja, dat heb ik 1 keertje gedaan inderdaad. En hoe was dat? Nee, ja, eigenlijk weet ik er niet zo heel veel meer van. In Hulst, Terneuzen, Vlissingen en Tolen is er overlast van het gebruik van lachgas. Variërend van lege patronen op straat tot het hinderlijk gedrag van gebruikers. Daarnaast zijn er zorgen over gezondheidsrisico's. Het nieuws zie je wel veel dat ze ook mensen gaan autorijden en al mee. Ik weet dat moet je echt absoluut niet doen. Dat is, vind ik een beetje belachelijk eigenlijk dat mensen dat doen. Dat is net zoals met alcohol, als je dat gewoon met mate doet. Ik denk niet dat het dan heel veel invloed gaat hebben. Ja, Mercy Kamermans, zijn die lachgasballonnetjes nou gevaarlijk of niet? Nou, er kunnen wel risico's aan zitten. Je kan bijvoorbeeld misselijk worden, hoofdpijn krijgen, je evenwicht eventjes verliezen. Dan kan je natuurlijk vallen. Als je het heel veel gebruikt, dan kan er een B12-vitamine tekort ontstaan. En dat kan weer gevaarlijk zijn, dat je tintelende handen en dergelijke krijgt en zelfs verlamd kan raken. Maar het is toch nog steeds legaal. Hoe kan dat dan? Ja, sinds 2016 valt het onder de warenwet en niet langer onder de geneesmiddelenwet. Dus je kan het gewoon vrijelijk kopen en gebruiken. Ze zijn er wel mee bezig in Den Haag om het op de zwarte lijst van softdrugs te krijgen. Maar dat verloopt allemaal niet zo soepel. En dus pakken gemeenten zelf de regie. Rijmerswaal en Vlissingen hebben al een verbod en 5 andere Zeeuwse gemeenten zijn daar nog mee bezig. En je ziet ook dat ondernemers er zelf mee bezig gaan. Of het nou 100% slecht voor je is, ja of nee, dat zijn nog steeds iedereen over bezig. Ik verwacht dat het wel mee zal vallen. Maar door de negatieve aandacht die er is, maar ook het voorkomen dat stel dat het wel slecht is, wil ik het niet op mijn geweten hebben dat wij eraan meegeholpen hebben. Ben je een beetje onder druk gezet ook? Nee, niet onder druk gezet, zeker niet. We hebben een goede samenwerking, gemeente, SWMO, Indigo, politie. Dat zijn toch wel behoorlijke goede partners waar je rekening mee moet houden. En hun vinden wel dat het niet goed is. En ik wil wel mijn goede samenwerking houden. Want hoe ging dat dan? Hoe verkochten jullie dat hier zo? We hadden een hoekje achter in de zaak. Daar konden ze de lachgasballonnen halen. Ze konden er niet te veel per keer halen. En we keken ook of de mensen niet te ver onder invloed waren van alcohol of andere middelen. En was dat populair? Het is heel erg populair. Het is natuurlijk weer iets opkomends. De jongeren willen altijd iets nieuws proberen. De grote horecazaken, Rotterdam, Amsterdam, noem het maar op, daar komen ze ook terecht. En daar willen ze dus in Renesse toch ook aan mee. Dus de jongeren zijn wel teleurgesteld, denk ik. Ze vinden het wel ontzettend jammer, want het is ook een soort image wat ze hebben. Maar ze begrijpen wel de reden waarom we ermee stoppen. En heb je al een nieuw idee om de ballonnetjes te vervangen? Nee, nog niet. We wachten eigenlijk op de jongeren tot ze weer wat nieuws verzonnen hebben. Ja, het is dus heel populair, dus een groot probleem in Zeeland? Ja, het is maar hoe je het bekijkt. Ik vind het lastig om te zeggen. 4 van de 13 Zeeuwse gemeenten hebben echt overlast. Nou, dat vind ik wel meevallen. Ik heb de beide ziekenhuizen gebeld, ADRZ en Zorgzaam. Die zeggen allebei, we hebben nooit echt een lachgaspatiënt met ernstige problemen hier binnen gehad. Aan de andere kant, ik ging de straat op in Vlissingen en ik vond zo'n paar mensen die het wel eens doen.
Ja, ik denk dat we er gewoon van uit moeten gaan dat wij voldoen aan het landelijk gemiddelde, dat 8% van de jongeren dat wel eens doet. Bijna 1 op de 10 dus. Ja. Mercy, dankjewel. Vissers sluiten zich aan bij de boeren die morgen in Den Haag actie voeren tegen het kabinetsbeleid. De visserijsector is bang dat er straks geen visgronden meer over zijn. Volgens de stichting Eendracht Maakt Kracht, onder aanvoering van de Tolse visser Job Schot, komen vissers ernstig in de knel door de inmiddels al ruim 22.000 windmolens op zee. En ook natuurorganisaties zouden het vissers moeilijk maken door zeereservaten en natuurcompensatie af te dwingen. De vissers sluiten zich morgen in Den Haag aan bij de boeren die zich ook bedreigd voelen in hun bestaan. Maar dan door het stikstof- en het PFAS-beleid van het kabinet. Het gaat uiteindelijk om de pensioenen. Het is geld van ons en dan moeten ze gewoon weer de poot eraf blijven. Het is van ons, wij hebben ervoor gespaard en blijft eraf. Stop de pensioenroof, dat wilden ouderen die vanochtend op de markt van Middelburg protesteerden tegen de dreigende verlaging van sommige pensioenen. De 60-plussers rijden deze week langs alle provincies om actie te voeren. Het feit dat we dus al 12 jaar gekort worden en er niet meer bij krijgen, is voor ons dus frustrerend. En ik hoop dat de mensen begrijpen dat als we met z'n allen straks gaan kijken van op wie we moeten gaan stemmen, want er komt een nieuw jaar aan dat we moeten gaan stemmen. En je neemt dan de partij die in ieder geval goed is voor jouw pensioen. Dan denk ik dat we zover zijn dat we dus gewoon volgend jaar dus een nieuwe regering hebben waar ook onze pensioenen weer vertrouwd zijn en dat we gewoon krijgen waar we dus een oude dag recht op hebben. Aan een van de binnenhavens van Vlissingen komt een nieuwe loods voor 4 Zeeuwse hoogaarzen. De schepen liggen nu nog in de oude machinefabriek in de stad. Een eigen stukje onderkomen is natuurlijk sowieso prettig. Zodat we niet meer op een schopstoel ergens komen te zitten waar we misschien weer zouden moeten vertrekken. De stichting Behoud Hoogaars mocht de machinefabriek gebruiken, maar nu wil de gemeente die locatie een andere bestemming geven. En daar is de stichting niet rouwig om. Zoals je net gezien hebt in de machinefabriek is het allemaal behoorlijk tochtig. Veel stof, dus het is vervelend om daar te lakken. In de winter is het echt heel koud en dan kan je natuurlijk ook weer niet zoveel doen. Dus dit is gewoon een hele grote vooruitgang. Zijn vrienden verklaarden hem voor gek toen hij 15 jaar geleden zei dat duurzame energie de toekomst had. Maar Daniel Lodders uit Zierikzee is nu directeur van een bedrijf dat in 10 jaar tijd van 20 naar 200 medewerkers ging. Om zijn studie bedrijfskunde tot een goed einde te brengen, moest er nog een afstudeeronderzoek komen. Daniel Lodders besloot dat onderzoek bij het bedrijf van zijn schoonvader te doen en zocht uit waar de kansen lagen voor Saman. Uit het onderzoek kwam dus naar voren dat we moesten gaan focussen op duurzame energie. Met warmtepompen, zonnepanelen, dat soort zaken. En dat konden we in de praktijk gaan brengen. En vanaf de eerste 4, 5 jaar was dat best ingewikkeld. Maar eigenlijk daarna zagen we een enorme groei. En zo is het bedrijf uitgegroeid van toen ik hier startte in 2005 ongeveer 20 tot 25 collega's naar ongeveer 200 collega's op dit moment. Hij bedacht het in een tijd dat het woord zonnepaneel of warmtepomp nauwelijks nog viel. Nou ja, in 2004, 2005 kwam Al Gore net een beetje op, dus je zag daar iets van tekenen. Maar eigenlijk, ja, toen ik tegen mijn vrienden ging vertellen van nou, deze kant ga ik op, dat wordt een richting. Nou, daar werden ook wel opmerkingen over gemaakt van ja, dat is niet haalbaar, wat een onzin en dat gaat het niet worden. Nou, gelukkig heeft de tijd iets anders doen bewijzen, maar dat is best wel bijzonder om te zien. Zijn afstudeeronderzoek mocht hij dus uitrollen en met succes. Inmiddels is hij directeur en stapte hij 3 jaar geleden in dit nieuwbouwpand op het bedrijventerrein in Zierikzee. Maar dat is nu alweer te klein. Op het terrein komt een nieuwe afdeling specifiek voor zonnepanelen. Vooral de afdeling zonnepanelen heeft de afgelopen jaren een enorme groei doorgemaakt. En dit is ons nieuwe pand waarmee we voorlopig weer even vooruit kunnen. Over 5 jaar hoopt hij dat het bedrijf nog eens 3 keer zo groot is als nu. Die groei moet vooral komen van de onlangs geopende vestiging in Breda. En dit jaar moet er ook nog een vestiging open in de Hoekse Waard. Waar hij ook bezig is om collega's over te nemen. Er ligt veel op het bordje van de directeur, maar dat vindt hij juist fijn. Ik kan makkelijk soms het knopje omzetten en dan is het voor een paar uur even wat anders. Maar in je achterhoofd speelt het altijd mee. Je bent er altijd erover aan het nadenken. Wat zijn nieuwe kansen? Wat zijn nieuwe mogelijkheden? En ik vind dat ook prettig en ik vind dat ook goed. En, het is te interessant om er niet mee bezig te zijn, zo is het misschien ook wel.
Aanstaande donderdag komt er een Kamerdebat over de Marinierskazerne. Dat is in de Tweede Kamer met ruime meerderheid besloten. Intussen wordt hier in Zeeland vooral gepraat over de compensatie die Zeeland moet krijgen voor het mislopen van de kazerne. Bedragen tot zelfs 2 miljard euro worden genoemd. Te hoog, vindt het kabinet. Maar daar is D66-fractievoorzitter Tom van Aert het niet mee eens. Hij heeft een open brief gestuurd naar minister en vicepremier Hugo de Jonge. Minister Hugo de Jonge maakte vrijdag namens het kabinet bekend dat de Marinierskazerne niet meer naar Zeeland komt. Een compensatiebedrag van 2 miljard, wat D66 berekende, veegt de Jonge van tafel. In Zeeland zeggen ze 2 miljard? Ja, de provinciale begroting overigens is 200 miljoen in Zeeland. Dus, maar dat wil ik even laten voor wat het is. Maar wat we de komende tijd zullen moeten doen... 2 miljard, daar lacht u om. Dat zijn geen bedragen natuurlijk. Tom van Aert nodigt vandaag de Jonge per open brief uit voor een gesprek. 2 miljard is volgens hem reëel, gebaseerd op 2000 militairen die met hun gezinnen tientallen jaren in Zeeland wonen en werken. Ik zou hem wel graag willen spreken om te zeggen van goh, u zegt wel heel snel dat het niet realistisch is, maar we hebben toch echt investeringen van die omvang nodig om de effecten te bereiken die we met de Marinierskazerne hadden gehad. Van Aert wil ook opheldering van de minister waarom hij een schadevergoeding van 2 miljard niet vindt passen bij de begroting van het Zeeuwse provinciebestuur, die immers maar 200 miljoen euro is. Is het eigenlijk relevant? Ik denk dat het helemaal niet relevant is. De gemeente Rotterdam heeft een begroting van 3,5 miljard. Maar als de regering daar hetzelfde had gedaan, dan zou dat toch niet tot een andere opstelling hebben geleid. Of is 2 miljard dan ineens wel heel erg realistisch? Ook andere Zeeuwse bestuurders vragen inmiddels om een forse schadevergoeding voor Zeeland. Oud-commissaris van de Koningin in Zeeland, Carla Pijs, stond aan de wieg van de komst van de Marinierskazerne naar Zeeland. Zij becijfert de compensatie op een bedrag van zeker 1 tot 1,5 miljard euro. En als Zeeland een fors compensatiebedrag krijgt, wat gaan we er dan mee doen? Omroep Zeeland vraagt het de Zeeuwen in een enquête. De vragenlijst staat sinds vanmorgen vroeg op onze website en nu al hebben meer dan 1500 mensen hem ingevuld. Het overgrote deel zegt zeer boos te zijn toen ze hoorden over het nieuws dat de kazerne niet naar Vlissingen komt. En een even groot deel zegt geen enkel begrip op te kunnen brengen voor de mariniers die dreigden met ontslag als ze naar Vlissingen hadden gemoeten. Er wordt ook gevraagd naar de manier waarop Zeeland gecompenseerd moet worden. Moet hier iets anders verrijzen? Wat krijgen we ervoor terug? Daarover lopen de meningen uiteen. Ze moeten er gewoon een of andere grote overheidsinstellingen hier neerzetten. Nieuwe industrieën. Dat is waterstof en dat soort zaken. Dat vind ik wel. Wat het hier wordt, een bejaardencentrum. Als er niks komt? Als er helemaal niks komt, dan is het gewoon een sterfconstructie met oude vandaag allemaal. Wat ook geopperd werd door mensen die de enquête invulden. Een pretpark, een kerncentrale erbij, een racecircuit. We willen ook graag van jou horen hoe jij erover denkt. Dus ga naar de website omroepzeeland.nl en vul de enquête in. Er is hier in elk geval ruimte genoeg. Het was vandaag een wisselend bewolkte dag, maar het waaide nog steeds behoorlijk. En de rest van de week is het inderdaad nog steeds een beetje wisselend. Dan weer een droge dag, dan weer regenachtig. En daarmee besluiten we deze Zeeland nu. Ik wens u nog een hele fijne dinsdagavond.